Aloha. Vandaag hebben we de blauwe supermaan, hè? Dat is een hele bijzondere maan. Ik hoop dat je iets over weet of dat het er naar je is gebracht. Dat je sowieso wat aan wil doen. Want dit is de zeldzame maan, hè? De once in a blue moon maan. Die komt zelden. En als die aan de hemelen straalt, hè, de godin, de maan, dan is het voor ons heel belangrijk om wat te gaan doen. Dit is ook een maan waar voorouders vroeger altijd gingen wensen. En dan werd de wereld alleen maar leuker. En vooral in bloedlijnen. Veel schoonmaak, maar dit is vooral een maan om te wensen. De magische maan in vissen met zon in maagd. Tegenovergesteld staan ze daar. Maar weet je dat de maagd en de vissen zijn de hoge priesteres in de tarotkaart. Dus je zou ook de hoge priesteres kaart uit de dek kunnen halen. En dat ook op je altaar leggen. Om je te helpen om diepere inzichten te krijgen. Hè? Dat je in het midden mag gaan staan. Dat je het schaduw ziet en het licht ziet. En gaat opruimen door te checken. En neem een kat mee, want dat heeft de hoge priesteres ook. Kom je deze reden tegen, dan is die voor jou. Daar geloof ik in. Dat is de magic of manna. Zeker weten. Desnoods kijk je alleen maar naar de onthulling van je kaart. Abonneer, like, zoals ik altijd zeg, praat erover met mensen. Deel. En heb je behoefte aan een consult? Hieronder zijn gegevens. En kijk ook in mijn webshop. Dan kunnen we dan beginnen met de onderste kaart. Zie je dat? Bekers 8. Dit is de kaart die zegt, je moet gaan. Er is een scheiding. Er is wegen, kruispunt. Je moet gaan zonder om te kijken. Dit is soms ook wel een pijnlijke vertrek. Want het deed te veel pijn. Daardoor kon je niet blijven. Maar ik vind het heel leuk om te zien dat dit dan ook... Zij gaat de trapje op. En heel mooi dat ze niet omkijkt. Ze heeft een beetje vakantiekleding aan. En gelukkig heeft ze een staaf. Dus het is iemand die echt wel spiritueel is. Het is ook natuurlijk water. Volgens mij was dit ook de visserskaart. Dus... De keuze is gemaakt om opnieuw te beginnen. En ik hoop ook dat je echt wilt gaan. Hoe is die keuze voor je gemaakt? Dat je denkt, ja, ik ga het onbekende in. Want blijven of omgaan, of hier op mijn werk, of met deze persoon, of de vriendschap, of de groep, of de situatie waar je bent, is geen optie meer. Nee. Het werkt niet. Je hebt al volgens mij een hele cyclus geprobeerd. En nu het enige wat overblijft met deze supermaan is doorlopen. Want begin augustus hadden we er ook eentje. Dus je hebt 4 weken de tijd gehad om zeker dit te voelen. Van, Er is veel gebeurd. Er zijn retrogrades. Dus ik vond het heel leuk om vandaag te zien dat heel veel mensen, of wanneer je me tegenkomt, dat jij hebt besloten om te vertrekken, het onbekende in. Ik zeg niet dat je wegloopt bij je man of je relatie. Dat is niet waar ik het over heb. Maar in ieder geval, dat gevoel, dat is niet leuk meer. Verdriet, wrok, haat, discussies. Je wilt dat niet meer. Dus je stapt daarvan uit en je gaat het onbekende in. En heel vaak als je het onbekende in... Dus het is vanuit het licht, vanuit het donker naar het licht. Dus de schaduw. Aanpakken. En doorlopen. Soms moet je excuses aanbieden. Maar op een excuses wachten moet je ook nooit doen. Gewoon doorlopen. De excuses komt wel. Maar daarop wachten was ook geen optie meer. Want ik krijg het door. Dus je gaat uit je comfortzone voor meer geluk. Want dat is wat de volle maan van je vraagt. Vandaag moet iedereen even pen en papier pakken. Want vissen... zijn schrijvers, die zijn van de schrijverskunst, van de kunst. Ik ga iedereen vandaag vragen om toch wat te noteren. Vooral iets wat ik over je sterrenbeeld ga zeggen zometeen. Dus pak je pen en papier. De meeste mensen noteren als ze naar me kijken. Sommigen komen terug, kijken 2, 3 keer. Maar strakjes, of wanneer je aan het luisteren bent, pak pen en papier. Want er zijn een paar dingen die ik je ga vragen om te noteren.
Maar voor nu ga ik je vertellen dat we een magische maan hebben. Deze maan is heel zeldzaam. En wanneer zij dus straalt aan de hemelen, is het heel belangrijk dat we met z'n allen gaan wensen. Wat ik net al zei, de voorouders deden het al. Dus nu wij. Alles wat je hebt ervaren tussen 1 augustus naar 31 augustus, dus die twee supermanen. Niets was toeval. Niets. Geen enkele gebeurtenis, geen enkele ontmoeting, nada, geen enkele deur waar je naar binnen bent gelopen of wie bij jou is gekomen. Gesprekken die je hebt gevoerd, dingen die zijn gebeurd. Niets was een toeval. Ergens was het allemaal magical. Ja. Dus, met onder deze maan moet je echt gaan wensen en rituelen doen. Dat wilde ik zeggen. Mercurius retrograde zit nog steeds bij mij. Dus af en toe ga ik van achteren naar voren, links naar rechts. Ik hoop dat je me kan volgen en dat je me vooral kan verstaan. Pak je kansen vooral vandaag door rituelen te doen en dingen op te schrijven. En wanneer deze maan weer terugkomt, ooit weer die zeldzame maan weer gaat schijnen in de hemelen, zal je zien dat die wensen zijn uitgekomen, want dat is mij overkomen. Alles is uitgekomen. Gisteren zat ik en dan denk ik, alles wat ik heb gevraagd onder die zeldzame maan, aantal jaren terug, is vandaag allemaal uitgekomen. Zeer zeker. Dus dat wens ik jou ook. Maar dan moet je ook met mij meedoen. Met rituelen en wensen. En de tijd voornemen. En het onbekende ingaan. En soms mensen, situaties. Soms moet je zelfs familieleden, broers, zussen, moeders, vaders achterlaten. Om je dromen te gaan leven. En velen moeten dat ook doen. En zoals ik al zeg, ik hoop dat je het wilt doen. En dat mijn filmpje een bevestiging is wanneer je hem tegenkomt, want hij is voor jou. Yes? Vissen zijn ook creabeas. Ze zijn ook van het onderbewuste. Lees erover. Leer meer over het onbewuste. Wat betekent dat precies? Wat gebeurt er? Wat doe ik? Wees daar heel bewust van je onderbewuste. Dan maakt het leven ook veel leuker. Heel belangrijk om ook onder deze maan of rondom, strakjes, of zeker aan de slag te gaan naar wat je hebt gewenst. Zodat je jezelf begrijpt. Ja, schrijf, doe een ritueel en wens. Dan ga ik je nu vragen om dingen te gaan noteren over de planeten. Ik had 2 posts gepost. En dan dacht ik, nou, voor de mensen die het hebben gemist, ga ik het toch even vertellen. Want die planeten die in retrograde zijn, moeten mensen gaan begrijpen dat ze ons zijn aan het helpen. Zodat je geen weerstand gaat bieden. Nog eens een keer met deze emotionele maan, met de zon in Virgo, die dan ook alles een karate is aan het geven om te schoonmaken, om te organiseren. Nou, Mercurius is nu in retrograde tot volgens mij 15 september. De planeet vraagt je niet om iets te beginnen. De planeet vraagt je alleen om te heroverwegen en voor te bereiden. Teken geen contracten onder deze maan. En vooral ga geen nieuwe relaties aan onder deze Mercurius retrograde. En neem ook geen ex-lovers terug in deze retrograde. Want dit is in Virgo. Het is in maagd. Ga analyseren. Heroverwegen. Voordat je de volgende stap maakt. Dat is Mercurius. 1 woord. Heroverwegen. Venus, die wil dat je opnieuw begint. Venus is in leeuw, volgens mij. Ga opnieuw evalueren over dat alles wat is gebeurd, vooral als het om relaties gaat, familieleden, financiën en je schoonheid. Doe het opnieuw. Is een cadeau aan jezelf. Allemaal onder deze volle maan. En dan denk je aan Jupiter. Neem de tijd. Je moet herstellen van dat wat er is al gebeurd. Dus Jupiter is herstellen. Timer. Easy going.
Want je hebt nog 3 handen te doen. Oh, nog dat doen, je moet nog schrijven en alles. Dus de acties komen later. Voor nu even met jezelf zitten. Met je hoge bewustzijn en je onderbewustzijn. Daar is nu de tijd voor, deze tijden. Vooral alleen maar in Mercurius die 3-4 weken. Denk eraan. Saturnus wil dat je jezelf gaat herkennen. Ken jij jezelf? Erken situatie, erken anderen. En hou veeg de karma. En denk aan de relatie met je vader. Je broer, de mannelijke, de opa. Verschoon het. Vergeef hun. Pak de kans onder deze maan. Schrijf het gewoon op. Ik wil ze allemaal vergeven. De vader van mijn kinderen, mijn eigen vader, de vader van de kinderen van mijn zus. Of vrouwen die mannenhater zijn. Die heb je ook. Je hebt ook mannen die vrouwenhater zijn. Allemaal opruimen. Ja? Schrijf het ook allemaal op. En dan heb je Uranus, die het onverwachte brengt. Maar voordat dat mag gebeuren, moet je renoveren. Gewoon nieuw. Zodat je die blikseminslag mag krijgen. Want anders heb je alleen maar spanning en onrust. Want dat is de andere kant. De schaduw van Uranus. Maar als je dan de hoge priesteres kaart pakt. En je gaat dat vasthouden. En je gaat in die energie. Dan kun je jezelf renoveren. Herstellen. Heroverwegen. Herevalueren. Dat vraagt Uranus voor jou. Zodat je dan die onverwachte mooie cadeau mag krijgen. Dan hebben we Neptunus. Die wil jou bevrijden van je eigen illusies. Van die vals hoop. Van die oplichterij. Dus ieder van ons krijgt een planeet voor ons. Dus dit is aan de hand. Word jij bevrijd van iets wat je heel graag wilde vasthouden? Nou, Neptunus heeft dat gedaan. Water. Weg. En water is het sterkste element. Nou, er zijn genoeg overstromingen hier om ons te laten zien dat gezuiverd moet worden. En dan hebben we Pluto voor de wedergeboorte. Zoals Bob Marley een keertje zei. Als je bepaalde dingen niet begrijpt, well, you need to be born again. En het betekent niet dat je naar de hemelen moet of naar andere dimensies. Maar echt de ego dead. Ga dat onderzoeken. Zodat je je onbewuste, bewuste, hoge zelf, dat je dat allemaal een beetje kan kaderen en weet. En dat je dan snapt dat de keuzes allemaal uit het hart komt. Zullen we dat afspreken? En voor degene die gaan mediteren. Ik heb een aurascoop, kwam ik tegen. Vanavond als je gaat mediteren. Zie, ik ga al loslaten. Dan wil ik vragen de watertekens. De kreeft, als je vanavond gaat mediteren, gebruik de kleur zilver. Zet je aura in een zilverkleur en mediteer en dan zal je wel je antwoorden krijgen. De skorpioen vraag ik om te mediteren met een blauwe kleur. Helder blauw. En de vissen die moeten echt met groen mediteren, echt bosgroen van het bos. Om goed te aarden. Ja, schrijf het op, vissen. De luchttekens. De weegschaal moet mediteren met de kleur grijs. Grijs is de kleur van moeder aarde, weet dat dan ook. Is geen gekke kleur. Waterman moet mediteren of hoort ermee met rood. Echt rode kleur, fel. Denk eraan. De tweelingen, helder blauw-blauw. Mediteer. Morgen ga ik ze nog posten. De vuurtekens. Leeuw. Mediteer met de kleur roze. Boogschutter. Mediteer met de kleur paars. En ram. Denk aan de oranje kleur. Mediteer met oranje. Misschien kun je ook de outfits aantrekken. Dat je de kleur aantrekt. En dan ga je mediteren. Dat is ook goed. Kan ook gewoon een ondergoed zijn, een armband, een speldje in je haar, nagellak. Kijk maar wat voor jou past, hè? Want we hebben ook kleermagie, hè? Klerenmagie.
En dan gaan we naar de aardetekens. De steenbok moet echt met indigo blauw mediteren. De maagd geel. En de stier diep rood. Want waterman heeft heldere rood. Ja, ik hoop dat je het hebt genoteerd. En misschien kun je dat ook doorgeven aan vrienden. Vertel ze dat allemaal vanavond. Echt waar, hou je heel veel van iemand. Stuur deze reading door, zodat we met z'n allen onze dromen waar kunnen maken. Ja? En vertel ze ook dat blijven is geen optie meer. Daar waar het pijn doet, waar het schaduw is, waar leugens bestaan, waar vals hoop. Vertel ze over de planeten. We worden die kant op gestuurd. Ja? Het gretige, het willen vasthouden. Gaat niet, je moet doorlopen. Zie je dat? Want beker 7, illusion. Kun je niet meer vasthouden. Is geen optie meer. Want anders heb je alleen maar pijn, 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 pijn en pijn. Ja? En onder deze maan is het beste wat je kan doen, is alles verwijderen door te evalueren. Zo. Heroverwegen. Renoveren. Nou, de woorden die ik allemaal benoemde. Herstellen. Herkennen. En draag de kleur van je sterrenbeeld. Yes? De magische, zeldzame maan is aan jou om te manifesteren. Vandaag ga ik niet over de liefde hebben, alleen maar over jou. Jij. Want de betrekpunt is you. En misschien kun je dan voor jezelf dan op internet zoeken wat de liefde betekent van staven 3. Als jij kaart 1 hebt. Dit is de kaart van de magie van de manifestatie. Hè? Ze zit erop te wachten. Ze heeft de staaf. Dat kwam verleden week ook al uit in een andere plek, denk ik. De kaarten blijven terugkomen, want we zitten in een herhalingscursus. Nou, dit is de magie van manifestatie. Kaart 1. Je kan manifesteren. Als jij gaat begrijpen dat de magic hier is. Now. The time is now, nummer 1. Om te gaan schrijven, rituelen te doen, meer over jezelf te kennen, zodat je gaat de magie van manifestatie ontmoeten. Dit is vandaag, op het moment dat je me tegenkomt, dit is het moment dat jij je kans moet pakken. Kaart 1. Jij hoort rituelen te doen voor je wensen. Focus op je verlangens. Maar wel in contact blijven met de voorouders, met het universum, met de engelen, met de kabouters. Daar waar jij hoort. Is het de zeemermin? Is het de bosgeesten? Je kent het, je weet het. Je soul family. Is het Sirius? Is het Venus? Ga kijken. En vanuit daar een ritueel. Oh, is het een vuurkaart? Misschien kun je ook een vuurritueel doen. Dingen van je afbranden door dingen op papier schrijven en dat allemaal wegbranden. Maar dit is het moment van jou om de magie van manifestatie te gaan ontmoeten als je wat gaat doen. Na die retro's, nadat je alles hebt begrepen, nadat je vandaag dingen hebt opgeschreven, is het zeer zeker dat het voor jou uitkomt. Want je hebt ook een toverstaakje. De tijd is nog ineens meer belangrijk. Het is alleen maar de tijd om te gaan. De tijd is now. De time is now. Jij moet eigenlijk naar Marokko luisteren. The time is now. Ja. Dit is het moment. This is it, Michael Jackson. Schrijf. Wens. Met desnoods knie aan de grond, net als we vroeger in kerkjes moesten zitten. Open je hart. Stap uit je comfortzone. Doe de kleding aan die ik hem net heb gezegd. Kijk opnieuw naar de planeten. Ga vandaag desnoods onder die volle maan slapen. Maar ga in gesprek met deze godin. Dat hebben je voorouders ook gedaan. En nu is het aan ons. Want dit is de kaarten van mogelijkheden. Maar vooral de magie van manifestatie. Try it.
Want dan is de liefde en alles, als je nog toch steeds vraagt over, is alles dan mogelijk? Want je hebt ontdekt dat je magisch bent door rituelen te doen, door kansen te pakken, door uit je comfortzone te stappen, door naar de planeten te kijken en door jezelf te onderzoeken. Wie ben ik in echt? Dat zit in een paar boeken, in astrologie, in Egyptische astrologie, Keltische astrologie. En daarna ga je voelen, wat wil ik? Wat is mijn verlangen? En dan maak je de eerste stap. En dan weet je dat je geduld moet hebben, nummers 1. Want daarom is misschien jouw magie nog niet tot een vlam gekomen. Omdat geduld is necessary, ook wanneer je dit gaat doen. Geduld is een vorm van wijsheid. Geduld is heel lekker, weet je dat? Voor als je het weet dat het komt. Zaadjes zijn geplant, dus de hoogst is onderweg. Maar pak de kans, pak je magische kans. For more magic. Hou die staaf vast. Draai je om, want iedereen is onderweg. Iedereen moet vertrekken. Er is een onderscheiding in of scheiding. Lopen. Kijk. Ze heeft die visie. Dat komt dus eigenlijk van haar ogen. Ik dacht dat het de wolken was. Nee. Je hebt die visie al voor je ogen. Dus je weet het al. Alleen maar je hebt het nog niet gewenst. Kijk. Het blauwe magie. De bloemen. Geloof je het? In de naam van de moeder, dochter en de jungle. Geloof je het? Dat dromen waar. Dat dromen uitkomen. Geloof je het? Dan kan je manifesteren. Maar denk niet aan de tijd of aan de andere. Ja, of die drie dingen waar jij wenst, gaat komen op het moment dat je ook rituelen gaat doen onder deze magische maan. Nog een keer, dit is het moment om die ene droom voor jou waar te maken. Okie dan. 3-2, toen ik het zei. Kaart 2. Kaart 2 is een dame hoor. Kaart 2 elke week denk ik. Ja, het is de 2 hè. Dus de 2 is dan de verstand en gevoel bij elkaar kunnen brengen. Dan ga je steeds hoger trillen. Kijk deze queen met de mooie laars. Ze heeft gewoon een sexy outfit aan. Ik moet nog zo'n laars ooit aandoen. Kijk de graan. Kijk. Met de munt. Ze zit op patroon. Nee, deze queen heeft zoveel ervaren. Dat ze nu eindelijk op de plek is gaan zitten. Dan denk ik, ja, hier hoor ik thuis. Ja, I'm a queen. Een koningin zit alleen. Die heeft een mooie tuin. Ze heeft haar rijkdom. Ze werkt hard. Ze heeft genoeg ervaren. Om anderen ook te mogen helpen. Deze dame verzorgt en verheft mensen. Dat maakt haar ook een goddess. Dit is moeder aarde, hè? Dus als je voor 2 hebt gekozen, heb je aardetekens in een van je mooie planeten. De planeten van jou zitten in aardeteken. Op dit moment heb je besloten om voor je lichaam, je geest te zorgen en voor die magic te gaan. Want jij moet zeker weten over de maan weten. Jij weet al, jij bent spiritueel genoeg om te weten waar we nu staan. En waar we naartoe gaan en waar we vandaan komen. Dus misschien 2 blijf ik zeggen, dit zijn allemaal mediums. Allemaal dames met een praktijkje. Iedereen die al wat hoog. Want 2 moet binnenkort 1 en 3 gaan helpen. Door die levenservaringen. Je bent een goede raadgever. Maar enige uitdaging is je eigen raad opvolgen ook. Ja, je tuintje mooi maken. Leuke outfits. Kijk, dan bekroon jezelf. Tot de goddess. Ja. Mooie kaart. Je hebt spirituele krachten. Je hebt magische krachten. Zet het in. Vandaag. Ritueel. The time is now. Om nog hoger te gaan trillen. Of ben je nog niet bij die munten dat je denkt, dat vandaag is de dag dat jij gaat wensen en alles doen om zo uit te zien. Want dit is de true you nadat je bent vertrokken van waar je moest zijn. Want dan kan dit niet uitkomen. Als jij blijft misschien, sommigen zijn nog daar, voel ik.
nog daar? Waarom kijk je nog daar? Terwijl je weet dat dit is wie jij bent. Dus mensen verheffen en verzorgen en helpen. Dat heb je nu dus losgelaten. Oh, wauw. Of dat ben je aan het loslaten. En dat is jouw magical happening. Dan krijg je nog meer magie, want jij snapt het al. Jij doet al rituelen. Jij weet al veel over de aura's. Zo niet, dat hoor je te weten allemaal. Als je voor kaart 2 hebt gekozen. Jij gaat opnieuw wensen, want jij hebt misschien ook al met die Blue Moon gewenst. Dus jij kent deze maan al, dus jij weet al dat je aan het werk moet. Misschien ben je al aan het werk voor je munt. Wens vooral over carrière en werk en je bedrijf, je onderneming. Het gaat nu allemaal gebeuren. En doe vandaag een extraatje dit en een ditje. Een mooie ritueel, zowel water of vuur. En verwacht het goede. Maar jouw ritueel moet vooral zijn dankbaarheid. Wees dankbaar voor alle levenservaring. Wees dankbaar dat alle mensen hebben laten zien wie ze in werkelijkheid zijn. Zodat jij betere, mooie keuzes kan maken om zo uit te zien. Dus daarom moet jij heel erg dankbaar zijn. Dankbaar, dankbaar. Onder deze volle maan schrijf je opnieuw je wensen. En je gaat dankbaar zijn voor alles wat jij hebt bereikt. En voor alles wat nog komen zou. Want het wordt fantastisch. Voor jou. Wil je meer over de liefde weten? Ga maar googlen. En anders, jij bent een persoon die deze kaart al kent. Hè? Als je voor 2 hebt gekozen, dan weet je ook waar het over gaat. Maar vandaag is de reading about you. De hoge priesteres of de hoge priester. Kaart 2. Kaart 3 af 2. Klaar. Ook lopen. Jij moet nog het aannemen, de magie van het dagelijkse leven. Of dat heb je net afgerond. Van, oh ja, dat is magic. Je hebt denk ik net ontdekt, oh dat is ook magie. Ik ben magisch, wauw. Oh, dat houdt magie in. Dus daarna dacht je, oh ik ga opnieuw beginnen. Ik ga een cursus volgen, because I get it now. Ik wil iets nieuws leren, want die magie, die dagelijkse magie van het leven, die doet iets met mij waarvan ik moet zeggen, oh, ik ga wat doen. Ik ben een heks, of ik ben een shaman, of ik ben een unicorn, dat ben je ook echt. En daar ga je cursus over volgen. Of geven. Je begint aan iets nieuws, of je gaat ergens anders wonen, omdat die magie jou daar naartoe heeft gebracht. De munten. Je gaat veel plezier beleven bij de nieuwe cursus of de nieuwe scholing of waar je gaat wonen. Heel leuk. Hier is ook het gezin. Mooi. Gewoon frisse energie. Misschien is dat wat jij ook moet wensen. Frisse energie, opnieuw beginnen. Volgens mij ben jij al opnieuw begonnen. En daardoor ben je wat stabieler en dan blijf je in evenwicht en dan kun je cursus volgen en meer leren en mensen leren. Dat vind je ook leuk om mensen nieuwe dingen te leren. Vooral als je iets nieuws hebt geleerd, dat vind je zo leuk om met anderen te delen. Dat heb ik ook altijd. Zodra ik iets nieuws heb, dan moet ik iedereen bellen van, heb je het al gedaan? Dat heb jij ook. Heel leuk, heel schattig, daarom ook een schildknap. Altijd wel een beetje kinderlijk denken. Al ben je 60, je hebt altijd nog dat kinderlijke in jou. Maar brengt je wel naar de 10 hè, om opnieuw te beginnen. Jij moet altijd wel een nieuw begin maken. En wanneer jij dan magie hebt ontdekt, ben je nog even voor, oh, zo verwonderd als een klein mooi kindje. En dat is eigenlijk het mooiste wat je hebt. En jij bent dan die dagelijkse magie. Als je zo verwonderd bent met je oogjes. Dat mensen denken, oh, en dat breng je dan binnen. En dan geef je mensen ook de zin om opnieuw te beginnen. Super lief en super leuk. Je brengt plezier ook mee. Dat, leuk. Aardeteken zie ik hier, maar kan iedereen zijn nu. Ik ga je vragen om het te vieren. Dat je dingen hebt afgerond. Dat je uit je comfortzone bent gaan. Dat je dingen hebt opgelost. Dat je zaadjes hebt geplant. Kijk, zie je, zij haalt hem eruit.
Dus opnieuw beginnen. Misschien heb je ook genoeg centjes om die cursus te betalen. Je wil zo graag die cursus doen of die opleiding. Die money gaat komen of je hebt het al. Investeer. Gaat je alleen maar meer plezier geven. Het gaat je heel veel plezier geven als je gaat investeren. Want dat is dan die nieuwe begin die je maakt. De optie om nog gretig je geld vast te houden en zuinig te doen is geen optie meer. Want daar moest je ook van vertrekken. Staat ook hier op de onderste kaart. Nu dat je wat stabieler bent in jouw lichaam, hoofd, weet niet, alles is een soort van oké. Dat je dan gaat opnieuw beginnen, is alles wat je doet en aanraakt magisch, dagelijks. En ook een einde van een gedoe. Zie een gedoe, hè? Was een gedoe. Dat is een einde. Het einde. Leuk. En dan kun je opnieuw beginnen. Iets nieuws. Of je begint aan iets nieuws. En ik wens je een leuke nieuwe woning. Met veel tuin. Als je, met heel veel groen. Nou. 2 is een goddess. We zijn allemaal koning en koningen. Zeg ik altijd. Maar. We gaan onder deze blue moon leren. De magie van manifesteren. En altijd anderen blijven helpen. Maar eerst jezelf. En altijd een nieuw begin maken na gedoe, na alles. Always. Kies altijd om te betrekken waar het niet fijn voelt. Kies altijd, oh kijk, de hoge priesters hier, ik zei het al, die traditionele. Kijk, kies altijd om te betrekken wanneer mensen jou vasthouden of claimen. Of stop ermee. Als jij mensen claimt en vasthoudt. Is een illusie. We zijn allemaal voor moeder en vader God. We zijn niemands bezit. Zie je dit? Is niet waar. We zijn nog eens een bezit van onze ouders. Want het maakt je verdrietig. Kijk dan. Dit is allemaal gone. Want zie je dat? The man is gonna show us love. The man is de baas. Ha. En nu wij. Ik wens je een mooie reis. Richting de hoge bewustzijn. En dat je altijd durft om opnieuw te beginnen. Want blijven in ellende. Of doorgaan met dat gedoe. Is geen optie meer onder deze maan. Doe je het? Wordt alleen maar pijnlijker. 9 jaar, 7 jaar, 3 jaar cyclus. Dan heb je weer zoveel tijd weer nodig om uit te komen. Is aan jou. Ja? Rituelen en wensen. Ik hoop dat je alles hebt opgeschreven. Mwah! Dikke doei doei!